hebben we alleen met de Sneekenpan Roze Maandag gedaan. De hele straat doet al mee. Volgend jaar heel Sneek, hoop ik. Een navolging krijgen van Tilburg en Amsterdam? Jazeker. Maar met name het voorbeeld van Nijmegen vinden we erg leuk. Het thema is daar altijd feest voor iedereen. Ik denk dat we hier ook met zo'n 70-80% hetero's zijn. Want je hoeft niet per se gay te zijn om een Roze Maandag te vieren. Maar iedereen is welkom. Een beetje tolerantie vind ik wel heel belangrijk. En voor de rest eigenlijk, een beetje feest maken. En zie het niet te zwaar. Een mens is wat hij is.